belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. We zijn hier bij de SDKK-gevangenis en op dit moment kunt u zien dat in deze kolonne van auto's Gerrit Schotten op weg naar huis gaat. Hij heeft bijna 2 jaar vastgezeten in de SDKK. Veel aanhangers van de partij MFK, politici, pers hebben hem opgewacht. Hij kwam net naar buiten, zeg maar 10 minuten geleden, gaf hij een interview aan de pers. En daar benadrukte hij dat hij in de gevangenis veel tijd heeft gehad om ook na te denken over zijn leven. Hij heeft zijn leven gewijd aan God. Hij wil ook luisteren wat God voor hem in petto heeft. Hij heeft goed contact gehad met de mensen in zijn blok. En hij heeft vooral gezegd, ik ga nu van de kleine dingen van het leven genieten zoals het nu op me afkomt. Zo noemde hij onder meer het feit dat hij dadelijk met zijn dochter India's eten gaat eten, omdat ze dat al 2 jaar lang aan hem gevraagd heeft. Hij had geen politieke boodschap, hij had vooral een boodschap waarin hij zei van, omhels me niet, kijk uit, er is een pandemia, er is een pandemie. Het moet geen superspread event worden. We moeten ons aan de regels houden van de coronamaatregelen. Verder had hij, zoals gezegd, geen politieke boodschap. Hij is blij dat hij vrij is. Hij is blij dat hij zijn familie weer ziet. En de mensen die hier Schotten kwamen ontvangen, waren ook blij dat hij verder weer terug was. Hij heeft een kort statement aan de pers gegeven. Hij heeft een kort interview gegeven. En nu is hij naar huis en moeten we zien wat voor rol hij verder nu gaat spelen in de Curaçaose samenleving. Maar vooral benadrukte hij dat hij heel blij was dat hij weer vrij was. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Está douche. Curaçaoenaar Shurendi Tyson Quant is donderdag op Dubai gearresteerd. Dat is gebeurd op verzoek van het Openbaar Ministerie van Sint Maarten. Quant wordt verdacht van verschillende liquidaties, het leiden van een criminele organisatie en het witwassen van geld in verschillende landen van het Koninkrijk en daarbuiten. Naar verluidt is Quant een van de kopstukken van de Curaçaose bende No Limit Soldiers. Justitie is al lang op zoek naar Quant. Vorig jaar werd een speciaal team gevormd met agenten uit Sint Maarten, Curaçao en Aruba en het recherche samenwerkingsteam. Voor de arrestatie in Dubai is samengewerkt met de autoriteiten van de Verenigde Arabische Emiraten. Op Curaçao zijn gisteren 119 mensen met een coronabesmetting geregistreerd. Dat is opnieuw een recordaantal. Woensdag werden 105 besmettingen geregistreerd en dat was toen het hoogste aantal sinds het begin van de coronapandemie. Er zijn nu in totaal 965 mensen besmet op het eiland. 12 patiënten liggen in het ziekenhuis, waarvan 6 op de intensive care. Het is verder opmerkelijk dat van de 119 nieuwe besmettingen in totaal 108 gevallen niet gelinkt kunnen worden aan al bekende besmettingen. Het epidemiologische team op Curaçao zegt hier verder onderzoek naar te doen. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De Bonaireaanse gedeputeerde Elvis Chin Ashu stapt voor bijna 1,5 jaar uit de politiek. Hij legt zijn functie van gedeputeerde neer. Op 22 maart 2022 wil Chin Ashu weer meedoen aan de verkiezingen op Bonaire. Tot die tijd wil hij onder meer de tijd nemen om zijn scheiding te regelen. De populaire politicus is getrouwd met het hoofd van het Arubaanse toerismebureau Ronella Chin Ashu Cruz. Elvis Chin Ashu is leider van coalitiepartij MPB. Hij heeft een brief aan zijn partij geschreven waarin hij zijn beweegredenen uitlegt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal,
vers van de pers.